Goeiedag. Ja, ik heb een mooie strandfoto achter mij neergezet, want in dit weekend gaat het weerbeeld veranderen. We gaan naar zomers weer toe, zo ziet het er wel naar uit. En vooral die zondag, dat kan wel eens een mooie dag aan het strand opleveren met veel blauwe lucht en aangename temperaturen. Voor de duidelijkheid geen tropische temperatuur of zo, maar aangenaam zo rond die 22 graden en weinig wind. Voor het zover is, hebben we nog wel wat wolkenvelden te verduren. Dit is de weerkaart van vrijdagmiddag 14 uur. En dan zien we dat vooral over de oostelijke helft van het land bewolking ligt. Dat trekt weliswaar naar het oosten toe, maar verdwijnt nog niet helemaal. Vanavond en vannacht zien we ook duidelijk wolkenvelden overtrekken. En morgen kan er met name in het uiterste zuidoosten van het land wat regen vallen. En later misschien nog een enkel buitje in het binnenland. Maar dan op zondag, dan komt het hoge drukgebied naderbij. Dat zien we hier mooi gebeuren. Dat komt boven Nederland te liggen en dat gaat voor rustig en zonnig weer zorgen, waarbij de temperaturen ja, toch echt nog wel gewoon aangenaam zijn, zo tussen 22 en 25 graden. Dat hoge drukgebied overigens, dat ligt maandag en dinsdag ook nog steeds binnen onze omgeving. En dat betekent dat dat ook mooie zomerdagen worden. Met andere woorden, prima weer voor de vakantiegangers in eigen land. Ik pak even de weergaten erbij nog voor de neerslag van morgen. We zien hier boven Duitsland die regen. Maar morgen kan dan in het uiterste zuidoosten van het land ook wat regen gaan vallen. En later op de dag misschien ook nog wel een enkel buitje in het binnenland. Ik sluit dat niet helemaal uit. Maar zondag is het overal droog met flinke zonnige perioden. Met name aan de kust blijft het hele dag stralend weer. Zondagmiddag gaan er wel wat stapelwolken in het binnenland ontstaan. Maar ook dan zijn er mooie zonnige perioden. Dit is de weerkaart voor zaterdag. Nou, met name dan in het uiterste zuidoosten enige tijd nog kans op wat regen. Daar is wel veel bewolking aanwezig. En naarmate je meer naar het noordwesten gaat, wordt die bewolking wat dunner. Kan de zon er ook wat makkelijker doorheen komen. We hebben hier ook een spatje ingetekend in het noorden en oosten. Dat is misschien dat ene buitje wat in het binnenland nog kan vallen in de middag zaterdag. Temperaturen morgen, ja, in Limburg zo'n 20 graden, omdat daar weinig zon is. Ga je wat verder naar het noorden toe, dan kom je uit op zo'n 21 tot 23 graden. En dat geldt ook voor het westen. De wind die waait overigens uit westelijke richtingen en is meest matig. Zondag dan, ja, dat is een dag met heel veel zon. Vooral in de kustgebieden zal het stralend weer zijn. In het binnenland gaan die stapelwolkjes ontstaan. Er is over het algemeen weinig wind en de temperatuur ligt tussen 22 en 24 graden. Maandag op veel plaatsen al zomers. In het zuidoosten kan het dan al richting de 27 graden gaan met veel zon en een oostenwindje. En ook die dinsdag die ziet er dus erg warm uit. Zomerse temperaturen dan, veel zon, droog weer, nog steeds die oostenwind. En misschien in Limburg al 29 of 30 graden. Fijn weekend!